En dat is dan mooi. En dat het een beetje opkomt, dan maak ik er heer van. En dat maak ik dan heer met deze oude machine. En dat is misschien ook nog belangrijk. Dit is een machine die ze maken in Dokkum bij Prins. Maar dit werkt het nog dan? Ja, die werkt nog. Maar een van de laatste der Mohikanen, en die is net zo mooi meer. Ik ben er ook nog de jarenbak bij de LS, maar die wil nog. Als ik over Prins praat, over de schotter, dan ja, ik over de Hermes Winter praten. Want Hermes, dat weer in dezelfde tijd als Prins er weer. En Hermes, dat weer, zeg maar zeggen, inventieve boerenman. En die gaan wijn maken, die het goed weer. Echt weer. Als ze zeiden, Roleon, wat zei je van die wijn, dan zei ik, dat is een goede wijn. En als Roet dat zei, Dat is dat zo. Ja. en nog zoveel aardig, maar je hebt al je buiten staan, hè? Ja, nou, en dat moet eigenlijk ben. En nou ben ik van plan. Hier komt een meter of 10 bij. Zo'n 1,5 meter. En dit wordt een neehok. En dat is geïntegreerd met het oudhok. Maar en dat wil je zelf nog maatje? Nou, ik doe het al hier zelf net, maar ik ga het meeste materiaal hier lezen. En is het kleerwezen? Nee, wie. Ik ben maar mijn 80ste jaar rondgegaan. En nog vol plan. Ja, maar ik een plan meer had, dan ben je een beetje, hoe mag ik het zeggen, dan jou je del en dan wacht je af wat er gebeurt. En ik wacht je net af wat er gebeurt, ik wil invloed hebben op wat er gebeurt. En dat helpt me wel wat voldoening in het leven. Dit is een Lincoln, die is van 1974. En ja, dat is eigenlijk mijn eerste Amerikaan. Geweldige, sterke auto, goede auto. Maar op het ogenblik had er even een kwaaltje. Hij slaat heel vaak aan als je dus stop je. En als je stop je, dan mag je wat goed. Dan moet je hem vrijzetten, dan moet je starten in de man. En dan staan er mensen achter je en die vinden dat dan mooi. Dus dat moet even makkelijk worden. Ja, even. Je nog protten te dwaan. Absoluut, ja. Ja, ik hoop hier dat ik het ieder verkrijg. Ja. Prachtig, maar in die oren, wat is dat? Oh, dat is een Opel. Manta. Ja, dat is Opel Manta. En die is van mijn zoon. En toen mijn zoon 16 weer, toen moest er eigenlijk wat ha, dat er wat hier, zeg maar zeggen, om te werken. Ja, ik kon een goed idee. En toen hebben we die Opel Manta gekocht. En hier is nu 57. En hij staat hier nog. Vindt jouw vrouw dit ook mooi? Jawel. Nou, zoals deze, ja, mijn huid had ik zand gewoon, hè? Ja? Ja. Nou ja, dat weer geweldig, hè? Maar nog heel het hele hier maar vol mee, dat oortgoed. Nou, dat Ja, maakt het me net zo vol uit. Nee? Nee. Het is een hobby en Ja. nou ja, ik geniet er ook wel van, hè? Ja? Ik reemt je wel wat aan, hè? Ja. En dan ga ik hem ook net voor de voeten, hè? Het hoppen van de wijsheid. Dit hok dat was vroeger een veehok. En nou ja, daar had ik toen een werkplaats van maken. Daar had ik een smetterij in. Hier de werkbank en daar had ik een breger voor de auto's. Zo, die wand gaat eruit en dan kan je naar achteren, maar dat stingen bloed er staan. Maar je hebt altijd werk in de techniek? Ja, Philips. En toen ben ik een scheepsbouw ingegaan. En toen de machinebouw. Toen kwam er een keer een vraag. Dat ging over de mechanische spieken van. Daar is eigenlijk mee begonnen dat ik later van mezelf begon.
The broilers are sucked up gently against a gauze belt by means of a vacuum system. Je bent er dan nog een beetje een uitvinger of zo? Ja, ik ben constructeur. Elke constructeur, dat is een uitvinder. Zo, als je wat meisje maakt, dan denk je, hoe zal ik dat meisje? En dan, dan krijg je een idee, een soort visioen. En dan kan je zeggen van, nou ja, dat zou ik kennen. En dan moet je er nog eens even verder denken en dan ga je nog opereren misschien. Maar zo ontzet wat. Een van de laatste dingen, dat is het hinder. Een hinder. Oké. Het hinder, dat staat dan de bedoeling op een van de kop van de Oosterdiek, waar, hoe heet het ook alweer, Zurich, ja, op het dik. Daar ga ik een maquette van maken. En dat maquette bestaat uit een gebouw, dat is eigenlijk lekker hoog op de dik. En daar bovenop, daar staat een hinder, 25 meter hoog. Wat is nog een leuke uitvinding die je leren kennen aan u? Ja, dat weer eigenlijk een roeibootje. Dat staat in een encyclopedie die ik had, dat is een nautische encyclopedie, dat 4000 jaar voor Christus weer al roeiboten. En in die roeiboten zitten er verkeerd om. Maar we zijn nu 4000 jaar voor Christus en we zijn 2000 jaar na Christus en we zitten nog altijd verkeerd om. Nou, en het betekent dat ze nou een keer goed in de boot zetten, want het is maar een heel simpel systeem. Een uitvinding, dat moet net logisch worden. En eigenlijk is dit logisch, maar het is net logisch dat dit nou nooit gebeurd is. Ja, het is eerst even wennen, maar als 2 keer op een delf is geweest, dan had de slag voor het te pakken. En dan is het volle mooi, dan hoeft het nooit weer achterom te zien. Ja, en dan krijg je een eerste stuk trouw eigenlijk. Ja. Maar ja, dit is even het sturen en alles, dat mag even aan wennen. Maar voor de rest is het hartstikke mooi. Dat mag maar zo was hij. Jongen, ik maak je verder nog geen illusies dat het straks al eerst ik nog even verhoord. Maar dan had het toch jongen dat ik oors ken. En volgens mij is dat beter. En als het beter is, dan zult er ik wel terug komen. Ja, dat is gelijk als alle dingen. Zeg maar, mij de lepel eten en je kan beter een varken broeken, dan moet je een varken pakken en met de lepel ophouden. En dit weer een bedrijf? Ja. Je liet het helemaal aan de zoon? Ja, en dat ken ik wel. Ja, dat ken je wel? Ja, als ik een paar schroeven, bootjes moeilijker had, dan kom ik hier even en wie meisje wordt een grap geven, maar hier redden we. We zeggen, krijg nog een opeltje. Wie die vind jij? Ja, dat klopt. Ik zei wel eens even, maar een beetje water in houden, joh. Dus. Maar zodra ik een mooi hok had, dan hel ik hem op en dan hopelijk maak ik naar mij dat er riet. Ja. Dus, ik had nog zo'n die zei al, maar die wil er ook wel in rieden. Dus, misschien willen we het nog eens wat. Ja. Er zit wel wat in de heen, zeg maar. Ja, het verzamelen wat. Ik vind het wel, het leeft wel, ja. Maar ik heb minder hier voor hem, zeg maar. Dus ik, je moet wel een beetje binnen de perken houden, zeg maar. Ja. Maar het is wel mooi. Ja. Maar wat heeft dat voor huid? Wat is het voor man? Bijzondere man. Ja, het is een ze zitten wel Willy Wattel, maar hij zit vol van techniek. En hij had altijd wel een idee. En ja, dat is wel zijn ding, zeg maar. Ja. En dat zit er nog steeds in. Hij komt wel even tekenen en een denkje dat je. Wel goede ideeën, mag ik zeggen. Ja, en, dat zit er gewoon in. En ik neem er ook wel over. Het zit er ook goed. Dus, ja.